Goedemiddag allemaal. Wat leuk dat jullie allemaal meekijken. Ik ga vandaag een boekje voorlezen. En jullie denken, wie ben ik? Nou, ik ben Marijke Bos. Ik ben vroeger, heel lang geleden, ben ik juffrouw geweest van een kleuterklas. Nou, en ik ga jullie een verhaal voorlezen. Een verhaal van Ricky wil een kerstboom. Kijk, hier staat het nog een keertje. Ricky wil een kerstboom. Zie je die kerstballen liggen? Die liggen vast al klaar. Het is bijna kerstmis. Maar bij Ricky thuis staat er nog altijd geen kerstboom. Papa heeft het veel te druk. Ik wil graag een kerstboom, zegt Ricky. Papa zucht. Nu niet, jongen. Ik heb nog zoveel werk. Maar Ricky vindt het eigenlijk de hoogste tijd. Toe, papa, waar laten we er nu eentje gaan halen? Ricky staat al klaar, met zijn sjaal om. Gezellig, hè? Buiten wil Ricky eerst een ijswortel. Wat is nou toch een ijswortel? Nou, dat is een ijspegel die wel eens aan die grote dakranden zitten. Dat noemt hij een ijswortel. Papa plukt er gauw een van de dakrand. Vooruit, Ricky, zegt hij. We hebben niet de hele dag de tijd, hoor. Proef eens eventjes aan mijn ijswortel, papa. Hij smaakt echt als een ijsje. Maar papa heeft er vandaag niet zo'n zin in. Kijk eens eventjes. Zie je ze? Kijk, roept Ricky, de sporen van een kat. Kijk dan, papa, je kunt zien waar ze gelopen heeft. Ja, ja, bromt papa. Maar daar hebben we nu geen tijd voor. Haasje, dan zijn we weer snel terug. Moet je kijken, de pootjes van de kat. Zie je ze helemaal diep in de sneeuw? Hij kan het hele spoor volgen. Op de kerstbomenmarkt pakt papa de eerste de beste boom. Deze hier graag, zegt hij tegen de verkoper. Maar Ricky heeft een boom gezien die hij veel mooier vindt. Nee, pap, die daar, roept Ricky. Daar, die grote, die wil ik. Nou, vooruit dan maar weer, geeft papa toe. Een grote boom voor mijn kleine vriend. Hebben jullie thuis ook allemaal een boom? Leuk is dat, hè? Samen binden ze de kerstboom op de slee. Dan pakt Ricky het touw. Ik trek de slee, zegt hij stoer. Bij de stukjes bergop moet papa wel helpen, hoor, want dat is veel en veel te zwaar, zo'n grote boom op de slee. 1, 2, hop, roept Ricky. Oei, het touw breekt. Ricky en papa vallen pardoes op hun achterste in de sneeuw. Onder de bolden rollen ze de sleuvel af. Helemaal naar beneden. Kijk eens. Ricky krabbelt als eerste overeind. Je bent net een gekke sneeuwman, giet Ricky. Als die papa zo ziet zitten. Helemaal onder de sneeuw. Papa kijkt beteuterd. Maar dan beschiet hij eigenlijk ook wel in de lach. Hier, pak aan, roept hij. Sneeuwballen. En de sneeuwballen die vliegen door de lucht. Papa duikt weg. Maar Ricky blijft gooien. Ja, deze was goed raak. Uren spelen ze samen. Ricky wint de spannende sneeuwrace en balanceert bovenop een grote sneeuwbal. En samen treden ze op in Ricky's sneeuwcircus. Kijk eens hoe knap. Uitgeput laten ze zich in de sneeuw vallen. Sneeuw is eigenlijk wel heerlijk, hè, zegt papa. Ik was het bijna vergeten. Ik niet, lach Ricky. Ik wist het nog wel. Als ze weer staan, kijk eens naar de afdrukken die ze in de sneeuw gemaakt hebben. Die van jou is groter, papa. Jij wordt later even groot als ik, zegt papa. Misschien nog wel groter. Ja, vast wel. Groter en sterker, denkt Ricky. Hij duwt de kerstboom weer op de slee. Papa maakt het touw vast en met z'n tweeën trekken ze de slee naar huis.
Moet je eens kijken hoe mooi. Een grote afdruk in de sneeuw en een kleine. Van papa en Ricky. Mama is in de wolken. Ze vindt de boom prachtig. Hij mag meteen naar binnen. Ik heb hem uitgekozen, zegt Ricky. En de slee getrokken en papa was een hele gekke sneeuwman. En we hebben in de sneeuw gespeeld, hè papa? Leuk, zegt mama. En ze geeft haar twee mannen een warme zoen op hun koude wangen. Samen versieren ze de boom. Ricky mag de ster er bovenop zetten. En als het buiten donker wordt, mag hij de lampjes in de boom aansteken. Weet je, vertelt papa, toen ik klein was, wilde ik ook altijd een grote boom. Ik ook, zegt mama. Met mooie grote rode kerstballen erin. En van die zilveren slingers. En lampjes. En een ster. Net zoals Ricky's boom. Ik heb nog een beetje een ijswortel in mijn zak, zegt Ricky. In mijn broekzak. Wat denk je? Zou die ijspegel niet zachtjes aan gesmolten zijn? Ik denk het wel. Er was niks meer van over. Allemaal ijskristallen. Ik hoop dat jullie ook een hele mooie boom hebben en genieten van. En heel veel plezier. Dag!